John, je weet, alles gaat weer fout hier. Mama die heeft weer een verkeerde kankerdatum ingepland, dat ze ergens anders zou gaan slapen. Die belde erop, zegt ze, oh, ik dacht dat je feestje morgen was. Kanker-ezel, jongen. Ik zweer, ik word helemaal lauw. Wil ze weer hier komen slapen? Ik zeg, hey, luister maar. Ik zeg, dat gaat niet worden. Ik zeg, je boek maar een fucking hotel. Ik zeg, ik heb het godverdomme 3 maanden van tevoren heb ik tegen je gezegd dat het op 1 kankerdecember is. En dan kom je nou in één keer van, oh, ik dacht dat het zaterdag was. Hey, fuck dat, man. En eindstand, ik vraag aan mama en Koert, hebben jullie een partytent? Ja, we hebben een partytent. Is die dicht aan de zijkant? Ja, Tom, hij is dicht aan de zijkant. Ik haal die kankerpartytent op. Ik zet die kankerpartytent uit. En wat is die? Open kankerzijkant.